Parregeer stier van de morgen onder wetter en zoks bloot net zonder gevolgen. Het dorp is de Saberen onderstroept voor de grote oefening. De situatie is dat er in deze oefening een grote wetteroerlast is, hier, vooral in deze hoeken van Friesland. En dat hier in dit dorp het wetter zo hoog is dat er evacueerd worden moet. En die evacuatie die wordt hier uitgevoerd op dit moment. En het wetter komt erbij zo heeg dat gewoon inwoners het heger opziekje. Ja man, ik zit boven op het dak. En dan komen ze dus met mannenmachtje van de dak heen. Nou ja, dat doen ze al, maar ze gaan eerst net leiden. No? Dus ja, dan zit je daar en dan kon je er net af. De Veensje, brandwacht, politie, Rode Kruis. Een gruttal organisaties had de Aron 4 dagen maar elkaar oefenen. Het belangrijkste, en dat weer het doel van deze week, is het leren te kennen van elkaars mogelijkheden. En natuurlijk weet je wel een heel beetje wat alle partijen kennen die wat in de crisisbeheersing doen. Maar tijdens deze week is het toch bij een heel soort mensen ik weer een soort verbazing geweest van hey, wat kennen we de partijen en wat kennen ze voor ons budget. Maandag hadden zo'n 450 mensen in Spierwest. Daarmee is het de grootste oefening in Friesland. En daar komen van de morgen nog eens 10-tal inwoners van Parregeer bij. Die moeten evacueren worden met vrienden krachten. En de slachtoffers spelen haar al goed. Ja, nou ja, je kan wel gewoon in een huiskamer zitten, maar dat bedoel ik net. Je zou wel het reddingsvest ik nog om het hele wetter. Ja, je woont echt wel even die rol goed spelen van slachtoffer. Ja, dat moet je altijd doen, want anders is het je nut. Ja, dat maakt het een oefening dat het slaagt of net slaagt. Als je geen betrokkenheid van de burgers hebt, en daar doe je het natuurlijk al een keer voor, ja, dan slaagt het een oefening net.